geweldig om als representant van Ruifoort hier uitgenodigd te zijn. Want Groningen is altijd een plek geweest die een hele sterke connectie gaat hebben met Ruifoort. Zowel de underground als mensen als Kopland en Jellema, ze hebben allemaal voor een halve kras opgetreden in de kerk van Ruifoort. En dat is op zichzelf, betekent dat je niet voor de centen doet. En dat vond ik wel geweldig. We zijn geestverwanten, maar ook beestverwanten, want we hebben allemaal van Karel gehouden. Dus we hoeven elkaar geen mietje te noemen. Ik wil beginnen met een kleine anekdote die ik gepubliceerd heb in mijn boek Het Innerlijk Bordeel. En ik weet dat Karel daar dol op was. Ik ga het niet voorlezen, maar ik zal het samenvatten. Als elfjarige jongens hadden wij een clubje, de Pichtclub, en we leerden elkaar aftrekken. Er was één jongen die had al sperma en de rest van de jongens die zat eigenlijk ademloos en hij deed voor hoe dat moest en wij allemaal meetrekken, maar goed, we hadden wel dat gevoel, maar nog geen zaad. We trokken ons af op een foto van Sjoutje Dijkstra. Ja, dat was in die tijd, was dat eigenlijk wel het zin. Er was één foto van Sjoutje, dat in de lucht, spreidstand in de lucht zweefde en dan zag je door dat schaatspakje, zag je toch iets van, een schaamlichtachtig iets. Ja, dat was het eigenlijk wel in de jaren 50, heb ik het niet over. En op een bepaald moment had een van ons iets gelezen over een bokkenvla-achtige substantie. Namelijk dat als je erin slaagde om een meisje jouw sperma te laten drinken, dan was het in jouw macht. Nou ja, we waren kinderen. Wij met heel veel moeite een flesje advocaat op de kop getikt, want we waren inmiddels achtergekomen dat Sjoutje Dijkstra in Amstelveen woonde, bij haar ouders. Fles advocaat op de kop getikt. Nou, hebben we ons, zo goed als het gaat, zo pas het ging in afgetrokken. Er zaten inderdaad een paar druppels in, fles weer dichtgemaakt. En toen zijn we naar het huis van Sjoutje gegaan en aangebeld. Haar moeder deed open en daar stonden dan drie jongetjes met zijn fles, met een string. En zeiden, nou mevrouw, we zijn fans van Sjoutje en we hebben een cadeautje voor haar. Toen zei haar moeder, het is heel erg lief jongen, maar jongens, maar Sjoutje drinkt niet van, maar mijn man zal het wel hebben. Dat vond Karel leuk. Maar hij was natuurlijk ook een idealist, echt een idealist. En daarom wil ik, dit manifest dat ik nu ga voordragen, ik voel gewoon dat Karel ergens glimlacht. Ik weet dat hij atheïst was, maar ja, oké. Ik voel dat hij hier heel mee ingenomen is. Het heet de nieuwe geilheid. De kut is het inwendige van de hemel. De lul is de hemel van het inwendige, als hij zijn best doet. Heilig zijn onze edele delen. Driewerf heilig hun eenwording. Het moet wel uit een ziek gedeelte van ons collectief onderbewustzijn komen. De gewoonte om kut, lul, kloten en fuck te gebruiken als verwensing, vloek of scheldwoord. Fuck you is de meest gangbare verwensing in de Engelse cultuur. Een van de grootste geschenken die het leven ons geeft, die ons leven geeft, bekend onder vele namen, van neuken tot geslachtsverkeer, wordt gebruikt om iemand te vervloeken. Fuck you motherfucking asshole. In het Nederlands doen wij ons best om mee te komen in deze trend. Kut, lul en kloten worden in al de mogelijke samenstellingen gebruikt, maar steeds vaker wordt kut negatief verwezen. Kutvijf. Kutzoon. Wat een kutweer. Wat een kutdag. Je hoort het overal. Een enkele keer afgewisseld door kloten of lullig. Lullig is al vrijwel normaal geworden en wordt zelfs in het parlement gebruikt. Vooral het Amerikaans-Engels strooit met krachttermen die in Nederlandse vertaling een merkwaardig beeld oproepen. Fuck you, motherfucking asshole. Neuk jouw moeder neukend poepgat. De Duitsers gaan meestal niet verder dan scheisse of arschloch. Beschaafde Angelsaksen houden het ook bij shit
of zelfs holy shit. De Fransen roepen merde. Maar in Nederlands worden die erotische samensmeltingen ook negatief gebruikt. In uitdrukkingen als ik ben verneukt, ik voel me genaaid. Dat vind ik verneuken natief. Wij willen dat wij ons ervan bewust worden hoe ziek en schadelijk het is om de namen van onze edele delen en van de heilige erotiek als vervloeking te gebruiken. Het is de taal van verkrachters. Taal gaat heel diep. Wij willen deze diep gewortelde seksuele frustratie en vrouwenhaat die zich in verbale, genitale verminking uit aan de kaak stellen. Wat een kutwijf, wat een kutweer. Ik voel me genaaid. Eerherstel voor kut, lul en neuken. Wij willen de extase, wij willen de verrukking, de schoonheid, de levenskracht schenken, de erotiek in ere herstellen. Dat is geen nieuwe kuisheid, dat is de nieuwe geilheid. Yoni en Lingam zijn heilig in India. In het hart van de Shiva-tempels staat een kut met een pik, symbool van het goddelijke, van het vlees geworden goddelijke, het evenwicht van yin en yang, uitgedrukt in mens. In de tempels van Afrodite en de andere liefdesgodinnen van de klassieke oudheid werd de hogere vorm van erotiek bedreven en geleerd. Geen voortplanting, vooral geen voortplanting, maar kundalini, tantra en werkelijke eenwording. Dat is toch veel opwindender dan die kut, kanker, klote, sorry. Nou, dank jullie wel. Dat is best wel iets hoor. Ja, als die christen erin geslaagd zijn om ons niet meer godverdomme te laten zeggen, want dat hoor je bijna niet meer. Maar dus, als dat vervangen is door fuck you, dat vind ik niet echt vooruit. Ik wil één gedicht van mezelf voorlezen, wat ook heel erg op kabel slaat. Het heet Hoe hoger geest, hoe groter beest. Lieveling, diep onder mijn wil ligt een roofdier op de loer. Een wezen zonder rust, zoekend naar prooi, nauwelijks bewust. Lieveling, diep verborgen onder mijn geschoren buitenkant, leeft een beestachtige kracht. Ik wil geen oorlog, maar mijn blaffer blaft. Ik wil geen bloed, maar mijn hyena lacht. Lieveling, dring in me binnen, breek het slot van dit cachot, grijp de teugels van mijn vleugels, tem mijn wolf, mijn krokodil. Boei me, liefste, boei mijn wil. Neem me over, stort je in me, knijp me, kietel me en streel me, slor me op en spuug me uit. Lik die stomme apensnuit, kus die bloeddoorlopen ogen, laat me aan je tepel zuigen. Liefste, tem mijn wilde beest, boei mijn hart en boei mijn geest. Slang met slang, leeuw met leeuw, lach en huil, kreun en schreeuw. Lieveling, laat me niet glippen. Engel, kom hier met je hemelse lippen.